Zo'n 2 jaar geleden hebben Weerplaza en het Huidfonds hun handen ineengeslagen. En dat heeft al tot prachtige initiatieven geleid. En vandaag vieren we het ontstaan van een hele mooie widget. Samen met de opleiding Huidtherapie van Hogeschool Utrecht hebben deze partijen namelijk Zonadvies op Maat ontworpen. En deze wordt vandaag gelanceerd. Zonadvies op Maat is de widget die wij op Weerplaza aanbieden. Daarbij kun je een persoonlijk advies opvragen op basis van bepaalde invoer dat je doet. Denk aan je huidtype of wat voor weer het is op jouw locatie en wat voor activiteit en hoe lang je dat gaat doen buiten. Het is eigenlijk een hele handige online tool om te zien of om het publiek te vertellen van als je buiten gaat sporten, als je gaat fietsen, op welk moment van de dag wordt de UV-kracht, het huidtype en de activiteiten die je buiten gaat doen aan elkaar verbonden, zodat je echt een op maat gemaakt advies krijgt. Het initiatief voor deze widget komt eigenlijk van het Huidfonds in combinatie met de opleiding huidtherapie van de Hogeschool Utrecht en natuurlijk het weer van Weerplaza. Weerplaza kon op verschillende manieren een toevoeging bieden. Op de eerste plaats hebben we ons samen met de collega's van het Huidfonds gebogen over het design van de widget en we hebben hem daarna ook gebouwd. Natuurlijk hebben we ook bij Weerplaza alle benodigde weerdata beschikbaar. We hebben UV-index en ook het weertype. En we kunnen dat goed koppelen aan een bepaalde locatie die een gebruiker invult. Het is belangrijk dat de widget bestaat omdat huidkanker de meest voorkomende vorm van kanker in Nederland op dit moment is. Dus 1 op de 5 mensen krijgt huidkanker. Dat is natuurlijk best wel heel veel. En het is ook iets wat je vrij makkelijk kunt voorkomen. Want als je je huid beschermt tegen UV-straling, dan is de kans op huidkanker ook minder groot. Dus daarom is het heel handig als je dan weet hoe je dat moet doen. En daarom is deze widget zo waardevol. Mooi initiatief toch? De widget kun je vinden door op deze link te klikken.